Op de vraag of zij wel of geen betrouwen hebben in het provinciaal bestuur, zou het 55% geen ja, maar echt geen nee. Ik denk dat een heel soort mensen het provinciale takenpakket net helemaal goed op netvlies hebben. Als ik zei van, wij doen mooie projecten in de sfeer van landschap en natuur. Een mooi voorbeeldproject is bijvoorbeeld de A-zone bij Snits, de hele omlezing van de A-zone. Integrale gebiedsontwikkeling, dan komt er misschien een beetje een beeld bij van het takenpakket van de provincie. Maar wij moeten de Marmerkoor keihard omwerken om bij de mensen op het netvlies te krijgen wat de provincie doet. Friezen binnen likwijls positief voor de Frieske cultuur. Op de vraag of de provincie ophouden moet met het promotie van het Friesk, zou het 66% dat ze daar net mooi eens binnen. Maar liefst 83% wil ik het liefst Friesland als aparte provincie houden. Goed nieuws voor de FNP, die beide punten heeg in het vaandel had. Wij zijn er wel heel blij om, want dan weet ik wel eens het omkeerde wat zijn. En nu jaren we het ook eens van een oor, om het zo maar eens te zeggen. Uit zo'n onderzoek komt dat toch wel. En ik denk dat mensen heel iets meer het gevoel hebben van, als wij als Friesland zelf net wat te zeggen hebben, dat we het dan niet redden. Nou, en dat speelt natuurlijk bij deze verkiezingen ook. Minder enthousiasme is er voor het idee van Friesland als culturele haardstad in 2018. Maar 19% vindt het goed dat daar in de toekomst miljoenen heen gaan. Dat vind ik wel begrijpelijk, want die culturele haardstad, dat is nou nog een mooi idee. Maar dat moet nog concreet worden en dat moet de mensen zien van wat houdt dat nou in en wat betekent dat voor u en wat betekent dat voor de amateurkunsten in Friesland, voor de meerskippen, de dorpen. Hoe helpt dat u verder? Opvallend is nog de reactie op de deelname van de PVV onder de verkiezings. Maar liefst 61% zocht deze partij net als een onwinst bij de verkiezings van Noord-Azië. Nou, ik had de cijfers zien, ik had zien dat 90% die zei dat het wel degelijk een aanwinst is. Nou, want al die mensen nog na je weken stemmen en die stemmen op us, dan ben je niet een klap de grootste partij.